Wat is typisch Ommen? Een stadje wat in de zomer overspoeld wordt door toeristen. En wat in de winter dan wat minder bezocht wordt. En dat het dus wat rustiger is. En dat je dus gewoon weer wat meer met je bevolking onder elkaar bent. Typisch Ommen is dat ze zich elke dag weer met details en kleinigheden bezighouden. En dat geldt ook voor de politiek en de gemeenteraad. Dat is wat mij opvalt. Ik kom uit Hardenberg en dat is een heel groot verschil. Nou, met name verkeersveiligheid is toch wel een dingetje. En dan met name de situatie rondom de Vechtbrug. Die is vooral voor voetgangers en fietsers, vind ik, toch nog steeds ingewikkeld. En bij tijden ook gevaarlijk. Nou, voor het welzijn van de wat mindere mens. En wat minder zich bemoeien met hoe een weg aangelegd wordt en hoe een rotonde in ergens neergelegd wordt. Dat vind ik dat dat technisch werk is. Maar meer om het welzijn van de mensen. Maar de politiek die kan zich de komende tijd zeer zeker inzetten dat de uiteenvlechting van Ommen en Hardenberg dat een feit wordt. Want Ommen is altijd al groot genoeg geweest om zijn eigen broek op te houden. Vanaf het begin hebben de meeste Ommenaren gezegd dat wordt niks. Nou, de waarheid komt ook boven. Het wordt ook niks. Dus we moeten zien dat ze de energie daarin steken. Dat we zo gauw mogelijk echt helemaal 100% een zelfstandige gemeente worden. Laat het zo zijn. Ik was zelf nooit de voorstander om samen te gaan met Hardenberg. Het jammer is alleen, het gaat beide gemeentes zo heel veel geld kosten. En dat zal vanzelfsprekend weer op de burger worden verhaald. En dat is heel jammer.